Ik zet nu mijn eerste stappen op de Camino. Ja, ik ben heel benieuwd wat het gaat worden. Ik loop nu al verkeerd, denk ik. Ik weet eigenlijk nog steeds niet waarom ik loop. Misschien ga ik dat uitvinden, misschien ook niet. De eerste dagen waren zwaar. Maar dit is adembenemend. Die schaduw die steeds maar voor je uitloopt. Er gaan ook duizenden gedachten door je heen. Maar er zijn ook heel veel momenten dat het helemaal in die verpletterende stilte is. Ik heb heel veel last gekregen van mijn linkerknie. Alles doet dan werkelijk zeer. Ik red het niet. Dit houdt op. Een van de dingen waarom ik ben gaan lopen, is om meer vertrouwen te krijgen in het laatste stuk van mijn leven. Wat nu je? Ah, ik loop vast. Ik kan geen kant meer op. Ik zou zeggen, tot ziens. Het is ongelooflijk wat er op deze route allemaal gebeurt. Ik ben in mijn eentje, ik loop. Hier kan je je gewoon niet verschuilen. Er valt hier niks te verschuilen. Waarachter?